Op de hoek van de Tweede Egelantiers Dwarsstraat en de Tuinstraat, in het hartje van de Jordaan, is het Oud-Holland snoepwinkeltje van Mariska Schever. Ik ben begonnen in 2002 met deze winkel. En ik ben begonnen omdat mijn oma vroeger ook een banketbakkerij had en met snoep. En dat was iets wat ik miste. Een ouderwetse snoepwinkel. Dus in 2002 ben ik begonnen, maar het lijkt alsof ik hier al jaren zit. Voor 50 cent mogen we toch snoep halen? Jij gaat voor 50 cent. Zeg, wat is dit? Dat is knetterpoeder met een lolly en een verzamelsticker. Maar oh, dat kost meteen 50. Ja, daar ben ik. 5, dan zit je op 2,55. Koud. Voor 30 cent. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Goed. Alsjeblieft, lieverd. Wat is er Oud-Hollands aan mijn snoep? Nou, ik heb veel Oud-Hollandse snoepjes, zoals Ulevelle, zijdebonbons, drop, stroop, zodaatje, zoethout. En mijn Oud-Hollandse snoep en de drop die ik ook verkoop, is dus niet van, veel daarvan zijn niet van moderne bedrijven, maar van kleine fabriekjes. Dus waar ze nog met goede Arabische groen werken. En dit zijn wafeltjes. Oh, die wafeltjes die moet je weggooien. Maar nee, geef mij die bolle maat. Hoeveel? Doe maar 1,5 ons. Is het niks voor mij? U zegt toch dat het niks is? Nee, daarom zeg ik het maar vast. Het is altijd hetzelfde. Je leert het dan. Je leert het dan. Helemaal fantastisch. Je leert het ook. Het heeft een paar jaar geduurd. Nee, morgen. Oh. Nou, dat is ook alweer mooi. Morgen. En ik wil een euro rotzooi. Hoe doen we 2? 2 euro? Ja. Als het even kan. Het is 85. Het is 90. Nog 10 cent. Gewoon zeg, 1 zo'n cola flesjes. 50 cent. Hoe groot is die cola? Zo goed. Wow, ja, dan... Hallo, wat denk je wel niet van mij? Denk je dat ik zo'n... We hebben altijd in de Jordaan hier 1 keer per jaar een straatvoetbaltoernooi. En daar heb ik ook een voetbalteam, de Snoepies. En dat zijn dus allemaal papa's van klantjes van mij, die dus nooit voetballen. En vorig jaar hebben we ook de Fair Play prijs daarmee gewonnen. Dus waar we heel trots op zijn, team Snoepies. Ik pak even het worst uit. Hé, jij een rode kop zeg. Wat hè? Ik heb gevoetbald. Oh, en heb je gewonnen? Ja. Ja? Goed, heel goed. Wat kan ik voor je doen, lieverd? Snoep. Snoep, dat heb ik. Wat voor snoep wil je hebben? Nog even. Zo'n ballaballa? Ja. Ja, is 10 cent. Wil je nog een apenkop of een zuigzoen of een vampier? Een zure mat.